De internationale jury voor de blauwe vlag van FAA International in Denemarken heeft in Nederland 182 blauwe vlaggen toegekend, voor 128 jachthavens en 54 stranden. 6 stranden in de gemeente Sluis mogen voor de 16e keer op rij dit keurmerk voeren voor een schoon, veilig en toegankelijk strand. De jachthaven van Cadzand-Bad mag het blauwe vlagkeurmerk voor het 3e jaar op rij voeren. Dit jaar vond er door de COVID-19-pandemie geen officiële uitreiking plaats, maar de blauwe vlaggen zelf vormen het best bewijs voor de kwaliteit van de stranden. De strandpaviljoens, het serviceteam, Dayton en strandexploitatie Michielsen mogen trots zijn op deze prestatie. De blauwe vlag is een internationale onderscheiding die jaarlijks wordt toegekend aan stranden en jachthavens die veilig en schoon zijn. In de praktijk betekent dit dat genomineerden moeten voldoen aan een aantal belangrijke criteria, zoals schoon zwemwater, goede sanitaire voorzieningen en een veilige omgeving voor recreatie. De blauwe vlag is 1 jaar geldig. Jaarlijks wordt opnieuw bekeken of de stranden en jachthavens nog aan de eisen voldoen. Met de blauwe vlagcampagne in Nederland betrekt de stichting Keurmerk Milieu, Veiligheid en Kwaliteit overheden, ondernemers en recreanten bij de zorg voor schoon en veilig water, mooie natuur, een gezond milieu en een duurzame jachthaven. Voor de recreant vormt de blauwe vlag een internationaal symbool voor deze kwaliteiten. De toekenning van de blauwe vlaggen geschiedt door de Foundation for Environmental Education, afgekort FAE, een onafhankelijke internationale milieuorganisatie. De West-Vlaamse locaties waar we dit jaar de blauwe vlaggen kunnen vinden zijn het Zwin bij strandpaviljoen De Zeemeeuw, Cadzand-Bad bij de jachthaven, Cadzand-Bad bij strandpaviljoen Caricole, Nieuwvlietbad bij strandpaviljoen De Strandganger, Groede bij strandpaviljoen Puur, Breskens bij strandpaviljoen Beach House 25 en ook in Breskens bij strandpaviljoen Het Halve Maantje. Bezoek gerust de Zeeuwse stranden, maar geef elkaar de ruimte. Vermijd drukte en houd 1,5 meter afstand. Mocht het op bepaalde plaatsen te druk worden, dan zijn er meestal nog wel op andere locaties minder drukke stranden of duinovergangen te vinden.